Welkom bij Venray van Toen. In deze uitzending besteden we aandacht aan de Gooise Vastelovend. Een feest dat ook in de jaren 50 al hoogtij vierde. De Vastelovend was destijds een echt buitenfeest, maar begon traditiegetrouw hier in de raadzaal van het oude gemeentehuis met de installatie van de prins. In een overvolle raadzaal werd in 1955 prins Henk Smits geïnstalleerd als heerser van het Venrayse Pielhazenrijk. Na het officiële gebeuren heft iedereen het glas en wenst de nieuwe prins iedereen een goede carnaval. De stemming zat er meteen goed in. De gekostumeerde voetbalwedstrijden waren in deze periode een populaire traditie. Met ondersteuning van de Venrayse Harmonie en schutterijen trok in 1952 een bonte stoet naar de voormalige voetbalvelden van de Valk aan de Leunseweg. Ook de meest markante hofnar van Venray, Sjaak Jansen, in de volksmond Scheijemaan, is als vanouds weer present. Op de achtergrond zien we nog de lege plek waar nu Café Den Engel staat. Aangekomen op het voetbalveld is het een drukte van je welste. Nadat prins Leijrutte en hofnar Scheijemaan de aftrap verricht hebben, begint een echt voetbalgevecht tussen de duivels van Nuvero uit Oostrum en voetballers van SVV. Er gebeurt van alles wat niet mag. Desondanks is het een prachtig schouwspel met veel volk. Dat doet mij goed, ik lust er nog wel 20 van. 100 van, 1000 van. Dat doet mij goed, dat is het je van het. Dat doet mij goed en daarom ga ik niet naar bed. Man, zij iets met ongewazen, want ik kreeg van oude razen. Als je anders niks meer bent, gaat naar huis en gaat naar bed. Ik zou jou toch zo gilles knoevelen, knoevelen, knoevelen. Kom nou eens hier, zit niet zo bang. Weg je per de flinke
eens tegenaan. Ik zou jou nog zo eens knoevelen, knoevelen, knoevelen. Dan nog eens hier zing je zo bang. Als het laatste fluitsignaal klinkt, zijn de duivels verslagen. De voormalige Kemphanen verlaten als echte kameraden gezamenlijk het strijdtoneel. Je lust er nog wat vind ik van, 100 van, 1000 van, dat doet mij goed, dan is het je vanuit. Dat doet mij goed en daarom gooi ik die naar bed. 3 dagen doen wij niks, wij gaan alleen op. De traditionele carnavalsoptochten op maandag waren in die tijd iets aparts en trokken veel publiek. Zo lekker glaasje klein, dan zingen wij met. De optocht trok toen nog dwars door het centrum en de grote straat. En is er dan een mekje dat met ons met wil gaan? Een mekje dat als wij niet een bier laat staan. En kregen we dan nog zo lekker moeilijk en klein, dan zingen we met z'n allen in het refrein. Dat is mij goed, in Westerland met vind ik van, 100 van, 1000 van. Dat is mij goed, dan is het je vanuit. Dat is mij goed en daarom ga je niet naar bed. In 1952 trekt de carnavalswagen van Muvero veel aandacht in de optocht. Onder het motto Koning Voetbal met koning Geert Mulders. Terug in de Grote Straat passeert net de wagen van de Raad van Elf, gevolgd door de harmonie en de schutterij. Samen op de bank, maar de tijd viel terug ontzettend lang. Want toen deed niks als bazelen, maar bazelen, maar bazelen. Ze was ten einde rond. En als laatste door 2 paarden getrokken prinsenwagen, met prins Lai Rutte en zijn adjudanten. En een stel mooie hofdames. Bij Hotel de Gouden Leeuw, het huidige Henseniusplein, werd de optocht ontbonden. Vol spanning wachtte iedereen hier de prijsuitreiking af. Opeens weer met de gris en zij nou rustig. En jawel hoor, Muvero uit Oostrum won de eerste prijs met de creatie Koning Voetbal. Triomfantelijk werd nog een eretocht door de Grote Straat gehouden. Als 2 jaar later de optocht weer door de Venrijse straten trekt, zien we prins Joop Ariaans in de bekende Venrijse bijenkorf met zijn bijen. Er is weer veel volk op de been als een bonte stoet door de Grote Straat trekt. Veel carnavalswagens werden nog getrokken door paarden.
Ook de vele creatieve gevelversieringen waren destijds populair tijdens de carnavalsdagen. Want er werd dit jaar weer carnaval gevierd. Spits de oren dan en vergeet er wat ook hier. Want er werd dit jaar weer carnaval gevierd. Veel haast doet nou maar eens gek. Na afloop van de optocht is het weer een drukte van je welste op het huidige Henseniusplein. Prins Joop Arians en zijn adjudanten vermaken zich dan ook goed met de Venrijse jeugd. Zingt en springt en brult als een jonge mug. Hofnar Scheijenmaan viert zijn eigen feestje en is meer geïnteresseerd in de filmcamera. Onder barre weersomstandigheden werd de dag na de mooie optocht de traditionele boerenbruiloft gehouden. De organisatie hiervan werd meestal geregeld door Venrijse buurtverenigingen. Wanneer iedereen gearriveerd is bij het gemeentehuis, zit Hofnar Scheijenmaan al op zijn favoriete plekje, de linkerpilaar van het bordes. Ondanks alle ongemak leest prins Joop de trouwakte voor en verbindt in de onecht Johanna Oudehoven en Harry Arts van buurtvereniging Sint-Jozef. Na afloop van de trouwerij nodigt prins Joop iedereen uit voor de receptie van het kerstverse boerenbruidspaar. Om 12 uur 's nachts was de carnaval officieel afgelopen en ging men op Aswoensdag naar de kerk voor het traditionele assenkruisje.